willkommen zum diesjährigen Weihnachtskonzert in der ältesten Kirche Helens, der Marcellinus- und Petruskirche. Bei einigen sind ja an den Säulen. Unsere Harmonie St. Cecilia 1866 gibt dieses Weihnachtskonzert zusammen mit 4 Gastchören. Ich begrüße darum den Kirchenchor St. Martin. Ich weiß jetzt nicht, in welche Richtung ich gucken muss. Jetzt könnte er irgendwie. Den Kirchenchor St. Cecilia. Die Chorgemeinschaft St. Sebastian. Und den Paul Gerhard. Und obwohl für mich die Niederlande längst zur Heimat geworden sind, zieht es mich als gebürtiger Osnabrücker auch öfters nach Aachen. Sie ist die am nächsten gelegene Großstadt Deutschlands hier von hier aus. Da in Aachen sind mir immer 3 Dinge sehr wichtig. Einkaufen, in den Büchernschmökern, in der großen Mayerischen Buchhandlung und ein Bratwürstchen essen beim besten Würstchenstand Deutschlands am Ende der Adlerbergstraße. Umso erfreuter bin ich, dass gleich 4 Chöre aus Aachen heute zu uns gekommen sind und ein bisschen deutsche Luft mitgebracht haben. Es gibt aber noch einen besonderen Gast in unserer Mitte, unser Bürgermeister Hans Verheyen, der zusammen mit seinem Partner hier im Seitenflügel wartet. Dieser Bürgermeister ist nicht nur hier, weil er ein großer Musikliebhaber ist, sondern auch in offizieller Ausübung seines Amtes. Und was das beinhaltet, das wird er Ihnen jetzt selber erzählen. Ja, dames en heren, ik neem aan dat u mij niet gaat. Ik denk dat het gewoon in mijn taal is. Vanzelfsprekend het Nederlands. Dus vandaar deze inleiding. Dames en heren, u ziet ook inmiddels wat gebeuren hier aan de voorzijde van de kerk. We zijn hier vanavond samen bij deze prachtige Marcellinse Petruskerk. Pastoor zei het al, de oudste kerk van Geleden. Op deze bijzondere avond, terwijl wij samen met de Harmonie St. Cecilia 1866 en de Duitse gastkoren hier de kerstperiode vieren, wil ik graag stilstaan bij een bijzonder persoon voor onze gemeenschap. Een persoon die zich met hart en ziel inzet voor de parochie van Oud-Geleen. En dat is, en ik denk dat de persoon in kwestie dat zich nu begint te realiseren, omdat de familieleden heeft binnen zien komen. Dat is Wim Freus. Wim, zou jij naar voren willen? U mag applaudisseren. Beste Wim, hij levert een grote bijdrage aan een gemeenschap waar iedereen kan meedoen en mensen naar elkaar omkijken. En als vrijwilliger van de parochiële kerngroep Stadsparochie Bert Marcellinus en Petrus Geleen verzorg jij de dagelijkse gang van zaken rondom de parochie hier in Oud-Geleen. Je bent acoliet bij heilige missen en bij uitvaart. Je coördineert de lezingen en je bent zelf ook lector tijdens de kerkdienst. Je maakt deel uit van de werkgroep die de jaarlijkse sacramentsproces in Geleen organiseert. En daarnaast verzorg en leid jij de avondwaken voor overledenen. Het parochieblad wordt door jou in de wijk bezorgd. En bovendien ben je beheerder geweest van de parochie
mijn gevoel is deze opzomming nog maar een kleine greep uit de activiteiten waarbij jij je al jarenlang inzet voor onze parochie en voor onze gemeenschap. De mensen om jou heen beschrijven jou als zeer betrokken. Altijd positief, altijd optimistisch. Er kan altijd, ik zeg vaak het woord altijd, maar dat werkelijk dat speelt bij jou. Er kan altijd een beroep op je worden gedaan. En het vele werk dat verricht moet worden, dat doe je altijd. En een lach en er is ongelooflijk veel waardering voor. Vandaag, beste Wim, eren we niet alleen jouw prestaties, maar wij eren jou vooral ook voor de inspiratie die jij weer biedt aan anderen om je in te zetten voor de medemens. En daarvoor willen wij hier, zoals we hier bijeen zijn in de kerk, willen wij je van harte bedanken. En ik kan me inderdaad geen beter moment voorstellen dan dit moment met dit concert, tijdens dit concert in een bomvolle kerk. Dan mag u vrouw applaudisseren. Ik kan me voorstellen dat zo'n klaterend applaus, dat voelt al heel erg warm en heel erg goed, beste Wim. Maar ik sta hier natuurlijk voor nog iets. En dat is dat ik jou namens het gemeentebestuur wil bedanken voor jouw intensieve betrokkenheid voor onze gemeenschap, voor onze inwoners. En het is me dan ook een eer en een groot genoegen om jou te mogen mededelen dat het gemeentebestuur heeft besloten om jou een gouden draagspel, het spel van verdiensten van de gemeente Sint-Adrien aan te reiken. En ik krijg hem aangereikt en ik ga hem jou opzoeken. U mag helemaal. Als u zich afvroeg waar is de burgemeester nu één keer naartoe gegaan, maar ik heb even de bloem aan zijn echtgenoot aangereikt. Want uiteindelijk, degene die om de persoon heen staan, die nu geëerd wordt, die gewaardeerd wordt door ons allen, die kan dat ook alleen maar doen. En zeker als het zo langjarige inzet betreft, als het de thuissteden daar de ruimte voor niet. In dit geval Jan Warm. Dus vandaar de bloemen ook namens het gemeentebestuur.
u dacht, de mooie klanken van de harmonie die gaan nu uw oren strelen, dan moet ik u helaas teleurstellen. Want het is nog een keer even mijn stem. En dat is opnieuw voor iemand die vanavond het verdient dat we haar in het zonnetje zetten. Dat we haar even de warmte laten voelen van ons allemaal voor al dat wat zij heeft betekend. En dat is Annie Petitjean. En Annie, mag ik jou verzoeken om nog een keer te worden. Vertrouw je erop dat je helemaal alleen bij me komt staan? Of zal ik ook je dochter vragen om naar voren te komen? Ik denk dat ze dat doen. Ja, maar niet verwachten is altijd het mooiste. Dat nog niet. Ja. Het is altijd fijn als je even samen steun bent aan elkaar. Beste Arjen, al jarenlang zet jij je onvermoeibaar in voor harmonie sinds Cecilia 1866 geleden. Je bent lange tijd bestuurslid geweest van de harmonie. Maar je doet veel meer voor de harmonie dat van bijzondere grote waarde is voor de vereniging. Onder andere beheer jij de afmeldingen van repetities. Alles wat er nodig is rondom de verzorging voor de kleding voor de harmonie, voor de drumband en voor de majorettes, ook dat wordt in jou geregeld. Bij de majorettes, met die groep, daar ligt eigenlijk je hart. Je zorgt ervoor dat organisatorisch alles soepel verloopt. Maar jouw betrokkenheid gaat echt verder dan alleen dat. Want je begeleidt hen met heel veel toewijding en zorg. Bij elke repetitie en ieder optreden ben jij aanwezig. Je kalmerende aanwezigheid, dat is me echt verteld, je kalmerende aanwezigheid en jouw vermogen om problemen snel en efficiënt op te lossen, die maken jou tot een onmisbare kracht binnen de majorette. En vanwege jouw zorgzaamheid heb je ook een hele bijzondere bijnaam meegekregen. Deze dame die heet de dame met de pleisters, dames en heren. Bij culturele evenementen en braderieën in Sint-Adgeleen ben jij een vaste vertegenwoordiger van de harmonie. Je inzet is zoveel meer dan alleen in de bestuurlijke of praktische ondersteuning. Jij bent een ambassadeur voor de harmonie sinds Cecilia 1866. En jouw buitengewone inzet en toewijding, die vinden wij allemaal zoals we hier zijn fantastisch. En daarvoor bedank ik je namens iedereen hier in de kerk, maar ik weet zeker dat ze dat later horen. Zie maar. En juist daarom is het ook zo mooi om dat hier vanavond te doen, te midden van al jouw collega's hier van de harmonie, om dit te mogen ontvangen, dit applaus. Maar ik sta hier niet alleen namens het gemeentebestuur, ik sta hier ook namens de koning. Ja, echt waar. Want beste Johanna Maria Josefina Petitjean Hoester, het is mij een grote eer om u te mogen mededelen dat Zijn Majesteit Koning Willem-Alexander heeft behaagd om u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje Nassau. En ik ga u
is eenmaal zo in Nederland dat onderscheidingen die draag je eigenlijk maar buitengewoon kort en hooguit daarna nog 1 dag in het jaar. Dat is de dag van de uitreiking en dat is de Koningsdag. Dan mag je met de volle onderscheiding rondlopen. Maar we hebben ook heel subtiel, en dat past ook wel een beetje denk ik bij het Koningshuis, dat kleine strikje. En dat kleine strikje, dat mag je dagelijks, ook op je uniform, ook op je gewone kleding dragen. Hierin zit de oorkonde. Daarin staat wat er zojuist gebeurd is. Dat is je allemaal toekomt, Arnie. En in het boekwerkje, dat is de draagwijze. Daar staat nog eens in verteld op welke wijze je de orde in Nederland op een correcte manier draagt. Ik ga hem jou geven. Alsjeblieft. En nogmaals, een kwaad aan de vrouw. Ja, dames en heren, daar hoort er ook allemaal bij. Foto's maken, ook voor de pers, zodat die eruit kunnen en dat zo snel mogelijk ook in de social media terug te lezen is wat hier zojuist gebeurd is. Ik wens u allemaal een heel mooi kerstconcert vanavond. En excuus voor het feit dat we dit even een kwartier hebben opgehouden, maar dat had een buitengewoon goede reden. Dank u wel. En u heeft al gehoord door meneer Pastoor en natuurlijk ook onze burgemeester dat wij gasten in huis hebben. Dus ik ga ook even mijn Duits toepassen, alleen ik ben niet zo großartig in Duits. Dus ik versuche es. Herzlich willkommen. Wir sind sehr froh, dass Sie hier sind und dass wir zusammen schöne Musik machen würden. Goed, gelukkig hoef ik geen examen meer te doen. Maar voor u natuurlijk ook van harte welkom namens onze vereniging. En we beginnen heel feestelijk, u heeft het meegekregen, heel fijn dat u erbij wilden zijn. Maar nu gaan we toch echt over naar het muziekspektakel. En de reden waarom wij samenwerken met de 4 koren die Pastoor zo mooi net al heeft genoemd, heeft te maken met iemand in ons midden die ons een heel mooi cadeau heeft gedaan. En dat is namelijk Wim Heusje. Ja, dat mag ik wel. En ik moet even spreken. Wim heeft ons namelijk een muziekstuk cadeau gedaan. En een muziekstuk dat in samenspraak met een koor of meerdere koren. En dat was de aanleiding om deze samenwerking aan te gaan. Maar het is niet de eerste keer dat het stuk, en het stuk heet, ik moet het even goed zeggen, Missa Brevis, dat dit stuk voor de eerste keer wordt uitgevoerd. Want op 10 november jongstleden zijn wij bij onze vereniging helemaal naar Aken getogen om daar ook de Missa Brevis op te voeren. Dus vandaag zult u halverwege
dit stuk nu hierin gereden gaan horen. En nou, ik zal niet te lang praten, want u wil nu eigenlijk muziek gaan horen. Dus ik ga nu het woord geven aan de dirigente die het voor gaat zetten. En namens de vereniging van ons is dat natuurlijk Renate Dirk. Hallo? Welkom op dit feestelijke kerstconcert. Feestelijke kon het niet beginnen natuurlijk met deze prachtige onderscheidingen die we hebben mogen zien ontvangen. Op de achtergrond neemt op dit moment plaats de 4 koren uit Aken. En we zijn bijzonder trots en blij dat we met hen mogen samenwerken. Wij gaan beginnen met een stuk genaamd Tolite Hostias van Camille Saint-Saëns. En natuurlijk past het perfect in deze 19e-eeuwse kerk. Veel plezier, we wachten nog even op het koor, het duurt even. Veel luistergenot.
Dat was Song of Mary Magnificat, de koren onder leiding van een van haar dirigenten, Sabine Boeze. En op piano was daar Angelo Scholli, dat is de andere dirigent van de twee andere koren weer. Het zijn er 4 in totaal. Wij gaan de Missa Brevis voor u uitvoeren. Het is het geschenk van Wim Heusje. Wim, daar gaan we weer voor de tweede keer. Het is een mis, alleen zullen wij het credo niet uitvoeren omdat het namelijk geen echte mis is. Dus dan mag je ook het credo niet spelen of zingen. Dus wij doen de andere gezangen wel. Het is eigenlijk de bedoeling dat u tussen de delen dus dan niet applaudisseert. Dat hoort nu eenmaal zo, omdat het één groot werk is. Ik wens u veel luistergenot met Missa Brevis. Thank
Musik verbindet. In diesem besonderen Konzert die Niederlande und Deutschland. Katholisch, protestantisch oder man hat nichts mit der Kirche zu tun. Alle sind sie hier. Jung ist hier, mittelalt ist hier und Menschen mit viel Lebenserfahrung stehen auch im Chor und im Orchester. Musik in der Kirche ist mit nichts zu bezahlen. Es ist das Beste, was wir haben, weil auch Menschen in die Kirche kommen, die vielleicht nicht so viel mit ihr zu tun haben. Schön, dass wir alle da sind. Kirchenmusik ist nicht langweilig. Wir haben das große Glück, junge Schlagzeuger zu haben. Bitte einen Sonderapplaus für die jungen Schlagzeuger. Die jetzt mit dem Chor einen Rhythmus machen, den unser Chor sonst nie singen würde. Ja-ta-ta, ti-ta-ta, ti-ta-ti-ta, ja-ta-ta. Passen Sie auf, es wird super. Jetzt kommt der Chorleiter nach vorne, der bisher immer im Hintergrund wichtig war.
Und er ruft uns ganze Orchester drumherum. Ja, und jetzt? Sie können sich umdrehen. Das ist der Chorleiter, der jetzt von vorne nach hinten nach vorne kommt. Kennen Sie die Geschichte vom Little Drummer Boy? Ein kleiner Junge, der kein Geschenk für Jesus in der Krippe hat. Keine Playstation, kein Playmobil, kein iPhone. Aber er kann Trommel spielen und er fragt die Maria, die Mutter Gottes, darf ich deinem Sohn Jesus ein kleines Lied spielen? Und das tut er und das Jesuskind lächelt danach. Dieses berühmte Lied singen wir und das Besondere ist, das Arrangement für Orchester und Chor hat jemand aus der Harmonie aus Relais geschrieben, nämlich Martin Jansen. Und ich glaube, es ist eine Uraufführung, oder? Also Sie hören heute zum ersten Mal Little Drummer im Arrangement Ihres Kollegen aus dem Raum.
Zo, dat was het eerste bekende kerstliedje wat jullie hebben gehoord. Mooi meegezongen. Nou, de rest komt nu. We gaan van Leroy Anderson een soort mix medley van hele bekende Christmas carols voor u spelen. En u bent vrij om ze allemaal mee te zingen. Torenhoge verwachtingen. Oké, u mag ook gewoon luisteren. Het is tenslotte Kerstmis. Thank
es gehört, Sie können alle singen. Sie haben Textblätter. Ich wünsche mir von Ihnen, dass Sie lauter singen als Chor und Blasorchester zusammen. Möchten Sie das Lied vorher einmal hören? Kennen Sie das alle? Wer kennt das Lied nicht? Hand hoch. Oh, super. Das sind nur 2 oder 3. Ich mache Stopp, wenn Sie nicht laut genug sind, ja? Okay. Angelo. dames en heren. We zijn bijna aan het einde gekomen. Maar voordat wij gaan afsluiten dadelijk met het laatste nummer, kan ik het natuurlijk niet maken om niet een aantal mensen te bedanken.
Ten eerste natuurlijk onze dirigente Renate Dirks. Ik ben er net als laatste mee begonnen, dus begin nu als eerste. Maar natuurlijk ook Angelo Jolie, und Sabine Büsse. Und natürlich auch die 4 Chöre. Herzlichen Dank für heute Abend. Natuurlijk ook onze vereniging, de Harmonie St. Cecilia 1866. Daar is het allemaal omgedraaid vandaag, met natuurlijk de koren. Heel mooi concert. Maar er zijn ook een aantal mensen die ik graag zou willen bedanken namens ons allemaal. Dat is natuurlijk meneer de pastoor, want die heeft ons de gelegenheid gegeven om hier in de kerk dit prachtige concert te mogen geven. Daarnaast de heer Dan Erkens, die gezorgd heeft dat we de muziek nogal versterkt kregen. Bovenin heeft u misschien nog niet gezien, maar ook heel belangrijk. Het is niet alleen het geluid, maar ook het visuele. Dat is Henk van Rens, die heeft vandaag hele mooie opnames gemaakt die u ook terug kunt zien. De familie Semper, die ondersteund heeft hier in de kerk. En zo zijn er nog een aantal mensen die wij echt heel erg dankbaar zijn dat zij gezorgd hebben dat wij vandaag een mooie mis hebben. En speciaal bij ons korps wil ik dan Marie-Frans Eurlings noemen, want zonder haar was de coördinatie van onze vereniging niet zo voortvarend gegaan. Mag ik voor hen allemaal een bijzonder enthousiast zijn geworden over het koor, maar vooral over onze harmonie. Wij zijn een harmonie die heel erg zichtbaar is op straat. En we hebben nu natuurlijk met de feestdagen even dit mooie concert gehad, maar we gaan dus ook bijvoorbeeld met de vastelovend, ik mag carnaval niet zeggen, de vastelovend gaat u ons weer tegenkomen. En daar zijn we sowieso wel van, maar dit jaar zijn we extra, want we hebben weer een prins in ons midden, namelijk de prins van de Schoutvoorten, Stijn de Eerste. Daar zijn we natuurlijk hartstikke trots op, dus dat is een van de redenen wat u gaat zien. Maar het voorjaar gaan we ook natuurlijk weer concerten geven. We zijn een vereniging die actief is. En dan kom ik meteen op het volgende punt. Daar hebben we u eigenlijk heel hard bij nodig. U weet misschien dat verenigingen en stichtingen zwaar onder druk staan, omdat de financiën natuurlijk steeds minder worden in deze moeilijke tijd. Wij zouden het heel erg op prijs stellen als u uw waardering wilt tonen. Het is geheel vrijwillig, maar dan kun je iets voor ons achterlaten. En dat geldt eigenlijk ook voor deze mooie kerk. Ze hebben voor ons de deuren opengesteld. Dat moet dan toch gestookt worden, zodat we niet helemaal in de kou zitten. En als u dat waardeert, dan zou u ook een vrijwillige bijdrage kunnen achterlaten. Rest mij niks anders dan schöne Weihnachten te wensen of hele fijne feestdagen. En dan ga ik nu het woord weer teruggeven aan de dirigenten, of in ieder geval de muziek ga ik weer laten starten. En ik wens u een hele mooie komende tijd. Dank u wel.